Khan, alright, Shalom, Shalom. I'm the Brother Yakal, and I'm coming back through the spirit and power of Yahweh Bahasham Yahushai, Bahasham Rakakudash. I'm coming back to do a lesson to edify the elect of Yahweh Bahasham Yahushai. Alright, don't want to make this too long, but Lord willing, it's edifying unto the hopeful elect. But first and foremost, as always, I want to give all praises, all honors, and glory to Abanawa, Yahweh, Bahashem, Yahushai, Bahashem Rakakudash Alamat. And I also want to give double honors, double salutations unto the elders and apostles of Great Millstone that still do rule well and are taught with his truth. Men that are worthy of their double honors and peace and much salutations to the hopeful elect Hakim out there that are pushing this word in truth and in sincerity throughout the four corners of the earth. Shalom, Shalom. Khan, and I'm at the plantation, and I want to do a lesson. Alright, don't want to make this too long, but like I said, Lord willing, it can be edifying, the Most High willing. Alright, Abaratasa. Because the times that we are living in, alright, are beautiful times, man, to the elect. Alright, and Lord willing, be part of that number. The believers, the ones that are believing truly in the name of Yahweh Bahasham Yahushai. Prophecies are coming to pass, so stay strong. For you believers, stay strong. Lord willing, we all endure unto the end, because that is what we want. Alright, we want salvation. We want to be part of the elect, and that is why you got to do, the will of the Most High, to be part of the elect. Alright, as it is written, do the will of the Most High, Yahweh Bahasham Yahushai. Serve the Most High to the best of your ability, man. Alright, keep the Most High's laws, statutes, and commandments to the best of your ability. Alright, so yeah, man, that is what I want to show my people, man. That prophecies are coming to pass, because the so-called white man, he wants to push that mark of the beast, which is the RFID microchip. And we are the prophets of the Most High, and we are telling you not to take that chip. Because the so-called white man, he will make it mandatory. Alright, beginning with that vaccine. Because I read an article. A brother did a lesson about the article. About Joe Biden. He wants to vax the blacks, man. Alright, showing you that they got it with us Negroes, Latinos, and Native American Indians. Which we are the true biblical Hebrew Israelites, man. So they want to vax the blacks, man. Alright, and they want to convince us, our people, alright, that you got to take the vaccine. If you don't want to take the vaccine, basically you will die. Alright, you're going to be put to death. You're going to starve to death. Alright, so without any further ado, I'm gonna change the language and I'm gonna go right into it. Kanso, shalom, shalom, brother na nga sa mina, brother Yakal. Sabi ito, may kumbaka na nga wani na nga karakti na nga spirit fu amoro hiwang. Ay, sabi ito, may kumbaka na nga wani na nga karakti na nga spirit fu amoro sa kargado. Intrunen na Yahweh in het Hebreeuws, in het Efesoon. Sa wikar Jesus Christus, intrunen na Yahweh Shai in het Hebreeuws. En men kom bakaf ko doon snelle video, niet te lang, maar Lord willing, ade opbouwen kini hopele gekozen. Sa ibribi in Yahweh Bahasham Yahushai. Je verwacht want no na in acte hita ting welibi. Isabito hita na fire ting. Isabito tof ting. Yamang hata fire. Je wanda sang prophecies i vervul, de profeties voor Bijbel i vervul, de scriptures letterlijk i come to pass. Isabito de teksten, de Bijbelteksten komen letterlijk in vervulling. De profeties van de Bijbel komen letterlijk in vervulling. Isabito. En dat wist je ook, dat als ik er coming voor jou, als jij de ligt, ja, isabito. De tweede komst is right around the corner. Je ziet, de tweede komst van onze Heer en Redder. Degene die jullie Jezus Christus onwetend noemen. Maar zijn ware naam in het Hebreeuws is Yahweh Shai. Zijn tweede komst is nabij. Het is vlak hier. Weet je, het is dichterbij. Het komt elke dag dichterbij. Je weet toch. Yahweh Shai, onze elkaar Jezus Christus. Yahweh Shai. Na amatruning in het Hebreeuws. Je sabi to. Wist je tak pa de prophecies of vervul. Wist je tak ayure doro pamang ekong. Je sabi to. Met de dag. Je sabi to. Amang ekomoro crossbay. Sabi to adiye doro pamang ekong. Je wanda sang de prophecies of vervul. Je en a video sambi van mi wandu. Nafso rutak a profetie voor een merkteken voor een beest, RFID microchip. Is dat beter? A mark of the beast, want dat na a mark of the beast. A mark of the beast, na numa trasani, behalve
RFID microchip. Dat is de merkteken van het beest. Je snap je toch? Dat is een merkteken voor een beest. Je ziet? Dus de zogenaamde wet, maar het Joe Biden ons doen in januari, zei ik kom, 3 jaar Lord willing 2021. Allemaal met verplicht dat allemaal moest ik qua vaccinatie en allemaal van start naar de blakke man, dat in Amerika. Dus afvatten de met karnen en de met taking vex the blacks. So de ma abinanga uno, denk je? Is afvatten naar ingi in Amerika. Is dat beter? De zogenaamde wet, maar de ma abinanga de Hebreeuwse Israëlieten en de ma vaccineer uno volk en je mag accepteren dat hij. Is afvatten en de ma taken toe, de ma taken dat if je nou acceptering, de ma doen san naar je. Is afvatten. De ma poti in een kampu. Je dele kwam bedreiging die de man. Is afvatten. If je nou accepteert een model voor de man, if je nou accepteert een vaccinatie en precies ook toe if je nou accepteert een merkteken voor een beest of die microchip. Is dat beter dus met tambar uno like de prophets voor jou bahasam jou shawe tambar den people tak no accepteren en une weer if do dat we tank doing telekamore was rif tak u kas stopping. Is afvatten maar we uno zou we doen na tan we tan waarschuwen de people voor no taking a vaccinatie dem ook pushing en dem ook pushing. Is afvatten want ook door jasra naartoe want de man de bezig ook toe want de man vindt dat coronavirus na like een nachtmerrie ade. Is afvatten dus de man vindt dat rekessa im teka vaccinatie. Je ziet, maar je mag teken, je mag accepteren. Winst de man je no accepteren. Next voor de zogenaamde wet, maar Esau idem. Want de maat na so wickedness die in de mind. Is afvatten, maar dit is naar boek of Revelation 13 en 16. Openbare hoofdstuk 13 vers 16. En het zegt, en een scripture die is wet aan lezing, een profetie die is wet aan waarschuwing de people voor een profetie die is overvuld, is in de plaats. Is afvatten, omdat een profetie die is overvuld, want dat die in vervulling, bab ching dat die in vervulling, want nu de mij takabring. Vaccinatie a chip dus dat hij even no taking de mo poti in een concentratiekamp of de mo kiri de mo doen sana de mo onthoef you is dat beter if you no accepteren je ziet dus ja des no zit dede in geloof in amoro hier want je hou bahasem je hou shay dat ino take a chip is dat fato je ziet want if you accepteren a chip if you ontvangen hem stap takamori wo worden verniet jou amori wo vernietig you is dat beter dus dit is naar Revelation openbare hoofdstuk 13 vers 16 en het says and he cause it all, both small and great, rich and poor, free and bond, to receive a mark in their right hand or in their foreheads. Dus de zogenaamde wetman of force alla libis matapagron tapuf voor teka chip. Lek pa de man doen nga lek a vaccinatie toch? De man make the people allemaal moest teka vaccinatie in Amerika dape. Dus dat beter dus dat Joe Biden begitak dat daar maar begis de officiële president ook begis stel op dat dat accepteren vaccinatie if you know wanneer de doen sana nga ine mo fuck you up. Je ziet? Maar je mag accepteren. Wie is de man taki? Wie is de man do? No accepteer, ta op vertrouwen. Dan put je vertrouwen en ta ababribi in je houden. Bahashem je houden shy. Je ziet? Want de mannen are wicked. Je volgt toch? De zogenaamde wit mannen are devil. De mannen are dibri. De mij verleid a heer groot tapu de mij verleid. De ekori. Maar nu na de gokuze want e wikik moeten uit de kori in de bede. Voor de zogenaamde wit man. Is dat wie toch? You see? And he caused it all, both small and great, rich and poor, free and bond, to receive a mark in the right hand, a mark dat na garagma, an imprinted mark, and that na a RFID microchip. You see? A mark in the right hand or in their foreheads. Garagma na een Griekse woord, dat na sa merk betekent in het Grieks. Garagma in het tekst dis. En dat betekent een imprinted mark, een mark is a eco in your skin, en dat na sang a chip. You see? A radio frequency identification chip, sa yun na maktiki. Is dat beter? Zo op alle jullie dat de jullie legitimatie bewijs. Dus ID-card na is no telmoro alles aan ook digitaal. Dus ja, dat na een model sa de zogenaamde wet maar want chakon. Is dat een nieuwe wereldorde of de mama jullie mag accepteren. Je ziet? En if je nou accepteert dat de mokiri. Je volgt toch? Can to receive a mark in the right hand or in their foreheads and that no man might buy or sell save he that had the mark or the name of the beast or the number of his name. Je volgt toch? Dus teluku. Een model die zit ook. Tede mo ko na de vaccinatie a chip. Basically dat je mata foto moro. Is dat beter na foto of er is de santi tak je moet gevaccineerd zijn, je moet een chip hebben, anders kunnen we je niet helpen. Is dat beter anders kunnen we je niet van dienst zijn. Is dat beter? Je ziet dus dat
Amori wan Yahweh Bahasham Yahweh Shayo abif danga you want askrif tak ino mabay ino maseri dat want tak if ino abachep ino mabay next funyang. Isabito dus abif put you trust fully tap amoro hiwan in de kuma de te de moro ang amoro begif dat di yang di tap put you vertrouwen tap amoro hiwan en begi ook de tak met amoro hiwan kracht je spirit kracht je mind gidi terang aten sa dapat si ekong omdat na writing okong writing enader. Sabito no vale fade libis mai klaar baya at koers ik 20 die zie dat die ole kodiri dit is pas het begin ja hou jy met king ba all these talk are the beginning of sorrows dus stel op you see and that no man might buy or sell save he that had the mark or the name of the beast or the number of his name. Verse 18 here is wisdom, let him that had understanding count the number of the beast, for it is the number of a man and his number is 603 score and 6 dus dat na 666 you see en dat na een nummer voor de zogenaamde wit man sa de may roko isabito alas af de man 666 the wickedness sa de may do isabito 666 you see dus apart mina no tek next sa de mo give you sa de mo abif offer you no teki wis na vaccinatie wis na a chip en nu op dangen denk je van is maar gewoon een prikje, is gewoon een vaccinatie, dus ja, het gaat niet echt pijn doen. Nee, accepteer het niet. Is afvatten, want dat maak je moro erg. Ook maak je moro sticky, ook maak je moro. Is abito, las weer staat walo sani, omdat de vaccinatie lijn naar walo san ine, walo stoffen. Dus je om accepteer niks voor de zogenaamde wit man. Is abito, te ego about vaccinatie naar chip sani, no acceptering. Je volgt toch? So with that, you know, that me bon ataki, sabito. So with that, Lord willing, it was edifying, you know, because of tak pretended delegja, sabito dus standby de ready altijd. All praise to our power, Yahweh Basham Yahushua. Kan, you follow? Dus de focus, de alert, watch news, look hoe de profeties say vervul, sabito, de up to date na kasi sa tapagron tapu. Omdat de days are evil, Yahweh Shai de legja, alright? Je ziet, de zogenaamde wit maar ook gagorong, de mau, sabito worden vernietigd, de mau lasa heerskapé voor de man. Je volgt toch? Amen. So with that, Lord willing, it was edifying. I want to give all praises. I want to close it out first. Salaki, once again, you know, I want to give all praises, all honors and glory to Yahweh, Bahashem, Yahweh Shai, Bahashem Rakakodash, Shalamat, and also once again double honors. Double salutations to the apostles and elders of Great Millstone, and peace and salutations to the hopefully elect Takim out there that are pushing and spreading this word in truth and in sincerity throughout the four corners of the earth. So with that I want to say shalom, shalom, and I bought Shalom.